op dat bord. Ganse lijn. De rest is te kloeten op. De rest is met vakantie. De rest is op Engelse les. Of loer naar de televisie. En wat dan niet dan? Boe, krijg ik nog een putje meer. Boe, heb ik nog een oorplezier. Boe, blijf ik eens bestrichten neer. Boe, boe, boe. Ik zat gisteren in de bus naar huis. Toen hadden ze, hadden ze het toch over de oude lui. Ik zeg, ja, maar ik ben 77. Ik denk, dan ben ik de oudste in de bus, maar dan stond er meteen in en over de zin. Ik ben ook 77. Zeg, dan zal ik maar zeggen, ik heb gevoeteld, maar ik ben 76, ik ben de volgende week 70. Je bent al snel afgezakt van het tribunaal, hè?